Weet u dat u hier niet mag roken? Het is verboden. Doe uit die sigaret. Ah, flikker op, kerel. Goedenavond. Nee, wilt u even uw sigaret uitmaken? Even de benen van de bank, alstublieft. Heeft meneer eigenlijk wel een kaartje? Mag ik even uw plaatsbewijs, meneer, alstublieft? Een kaartje? Nee, dat heb ik niet. Waar was u ingestapt, meneer? In Hilversum. In Hilversum. Meneer, daar zou u even een kaartje voor u moeten schrijven. Dat wordt dan enkele reis, Hilversum. Amsterdam. Een enkele reis plus 15 gulden, dat wordt 21 gulden 25 alstublieft. Van 25? Ja, meneer, 21, 25 alstublieft. Alstublieft, meneer. Goedenavond. Geen gekheid, mannetje. Jongen, de wereld is toch al kapot. We staan, we will not know, and